ik ben Renze van Enholverda. En ik ben verder Corné Holverda. Deze beide broers hebben 4 jaar van het les naar de kapper ter west. En intussen hing het lange blonde hier rond 4 uur haar schouders. En dat allegeer voor het goede doel, want van het hier van Renze Marijn en verder Corné we de proeken maken voor orenbaan. Het zijn kinderen, zelfde leeftijd als ons. Die hebben geen haar door kanker. Dat is een hele nare ziekte. Het was een heel ritueel. De beide jongens stonden lang voor de spiegel. Want het lange hier zit Gaurus in de tiers. Maar daar had hij een oplossing voor betocht. Usamina die zit in de hinders en die had van die mooie grote bussen spul voor in de maan van het hinder. En ja, dat werkt het eigenlijk het beste om de klits eruit te halen om het makkelijk te kammen. En dat beroepen we Mia's om naar Zwolle te komen. De beide broers hadden er al wat voor oerhamatten, want in het begin werd het heel nog net zo leuk. Een soort mensen tochten door dat lange blonde hier dat de beide broertjes famkes wienen. Maar weet je wat ik deed? Ik negeer ze gewoon. Dat is de beste tip die ik kan geven aan andere kinderen die dit ook gaan doen. Maar zie je me nog missen, dat lange hier? Ja, ik wel tenminste. Nee, ik niet. Je krijgt natuurlijk hele andere kopjes terug zo, hè? Herken je ze nog straks? Ja, dat is de vraag. Ik denk dat ik echt wel even 2 keer moet kijken. Ja. 3, 2, 1, 0! Het is vreemd, maar fantastisch. Ik heb nog nooit dit eigenlijk gevoeld, daar geen haar. Ik ben het vergeten en het is heel erg leuk, maar ook een beetje van... Waar is mijn haar? De kapster maakt er uiteindelijk een echt jongenskapsel van. En het eindresultaat? Dat mij er wezen.